zijn wie ik uit de stik. Ze kon heel prot, ja, in de vakkerij. Ik ze wist er een prot van, ja, je moet het net waaipoetsen. Maar een beetje in deze tijd soms een beetje onmenselijk. De economische waarde van uw vee is net alleen een mooie koop, maar wij moeten ik voorop rennen in productiviteit. Riekloon. Fantastische plaatsen. De matten tijdwest hadden de boeren staan krek als het gewone leven wie en dat er niet ook een soort arme boeren, ik hele rieke boeren wien. En hoe ziet dat ik alweer met die Friese kei? Draven die net rondom in de vraat voorop? Mooie kei, gigantische boom. Duizenden op een keurings, heegtijdagen. En hoe deze vier? Krekboppel jou, want des hier de boeren adel. Hoe ziet het leven van die lui ik alweer in elkaar? Jan Bilsma wie in de tijd boer in Jelsum, maar wen het nou in Stiens. Hij ziet het in het stamboekbestuur. Hij weet hoe het hier al hier in elkaar zit, bij Jelsum en bij Stiens. Dit is zwaarder terp. En zo waar erop praat, dan wist je precies wat je op praat. Dus je daarnaast, dit wie een terp en daarnaast krijgt voor die aanslag, dat luidt truurt, dat wie ook een terp. En dat heet de boerskip truurt. Maar dit had eigenlijk net een losse naam. Dan laten we eens beginnen met het begin. Die Johannes Boelstra, wij wennen die? Die wennen op deze plaats. Die plaats, ja. Ja, dat is de botermijn. Ja, maar al dit lang weer van hun? Nou, een groot gedeelte wel. Je bent 3 plaatsen, 1, 2, 3, die hebben bij hun bezit. Johannes Boelstra, om 1900 heen een rieke boer bij Stiens. Hij wie ik nog Fries biljetkampioen. Hij wie trouwd met Geertje Olivier, maar die kwam net van Stiens. Die familie Olivier en Jelsum die weer voortkomen uit een combinatie van de Hoekstra's en de Olivier. Want de Hoekstra's waren de grote kapitalisten in plaatsen in Jelsum en Kwijn. En die mensen hadden op een bepaald moment geen mannelijke opvrouwers en toen trouwden ze maar orenfamilies. Dit is het varhuis van de plaats van Johannes Boelstra. Hij en zijn vrouw hien 2 dochters die het geen ben hien. En zo waar de Boelstra Olivier Stichting oprichten. Maar je kent ook zien, deze keer maar hebben ik in de stijl van de Boelstra's weer aangebracht. In de 15 juli. En ja, het is toch wel een soort van monumentaal gebeuren wat het aangeeft. Die stichting die jouwt nog jaarlijks subsidie aan uiteringen van landbouw en cultuur. We hadden altijd een bestuur met 2 boeren. En één in naam van het stamboek en één in naam van de VCMI. En dan zit er een notaris in. Dat ben ik dan nog altijd. En academisch gevormde persoon, dat is in dit geval altijd een dier en artswest. Eerst uit Ljouwert en nu uit Stiens. En op die manier hebben we 5 personen together. Dit ken eeuwig trok in? Ja, dat is wel de bedoeling van de oprichters. Voor uw gevoel vieren wij uit wat zij het willen. Het wordt tijd dat we naar Jelsum gaan. Dat doen we weer met Jan Bilsma, die ik even bij zijn oude plaats zat. Hoeveel kan je hier? 40, 50. Kon je daar maar rondkomen? Nou, doe wel. Je zit al hier heuge kapitalistische boeren zitten hier. Ja, nou, wat kapitalistisch is, dat zullen we aan het eind van de rit nog wel eens zien. Maar
Nou ja, we vinden wel wat zelfbewust misschien. Zelfsbewust. Ja, dan komen de pleetsen er saai uit te zien. Dit is de pleets van Jan Wassenaar. Hij stier onder dicta. De boeren gedijden hier wonderen best. Want op een oude kwelderwal, daar wie het goed borken. Beste groen. Dus dit is de echte mooie groen van Jelsum? Ja, dit is de allerbeste groen. Je vlakt je de Breediek, zeggen ze dan. Hongen. Dus je de Wassenaars heen, ik een heel lang over de dik. Maar dat wie vroeger helemaal geen bezwier. Want ja, als het vee over de dik ja, moest, dan was het verkeer blijven stilstaan. Maar die dus hier appelboeren die hier uiteindelijk in het veeteland gaan binnen. Ja. Jan Wassenaar zien pleets in Jelsum dus. Die Wassenaars die kwamen eerst van het beeld. Het wie een bouwboeren. Maar door de stakingen in de 18e eeuw verveerden ze naar de grijden van Jelsum. En zo kwamen ze dus in het vee te lonen. Jan Wassenaar was zelfs voorzitter van het Fries Rundveestamboek. Nou, die stier 4 van ons aan en 4 boppus. Eigenlijk, die hadden we wel in het praten, in ons met ons huishouding. Maar verder, dat stier 4 van ons aan. Wie een vergaderboer. Ja, maar hij vergaderde in de top. En wij begonnen in de basis te vergaderen. Zie vrouw, kon je hem die? Nee, die konden wel, maar eigenlijk hetzelfde verhaal. Zij bemoeide zich net vol met het dorp. Zij kwam net vol op hetzelfde plakken als dat wij ook kwamen. Het waren de keuringen dat we haar moerden. De stamboekskeuringen waren grote barns. En Richtje Wassenaar die zette het werk daarin van haar man gewoon terug. Van 58 tot 69 wie ze de veekoninginnen van Friesland. En zo was ze daarop verneemd. Ze kwam zelfs de Shah van Perzië op bezitten. Nou, dat was een enorme happening. Dan moet je je voorstellen, dan weer onder Breediek, daar kwamen een kolonne van die mooie iepen auto's, of heel iepen auto's, met een standaard erop. Die kwamen er aanrijden. En dan stonden wij al hier te zwaaien met een boekdoek in de hand. Ja, het was net niks vanzelf dat zulke belangrijke staatshoofden naar Nederland kwamen en dan ook nog hier in Friesland op een plaats. Dat moet toch wel iets unieks werden. Had je dan naar een land ging, zoals de Shah hier naar Nederland, dan wil hij eigenlijk uw veestapel ook bezien of de waar erheen leidt. Want ja, het was wel logisch dat die man daar investeringen misschien in dwars zoekt. Van zijn kant wij en ook van uw kant. Want de export van Friese kei was natuurlijk heel groot. Ja, vooral van jongvee en ook wel van bol. Dat ging de hele wereld door. Dat was eigenlijk heel bijzonder. Die daardoor, daar kwam het belangrijke bezoek binnen. Gewoon, die kwam te Borken, die kwam rechtstreeks naar het Boetis. Maar echt visite, dat kwam daar binnen. Maar toen de Shah kwam, de koningin maar de Shah, toen kwamen ze hier binnen. En dan hingen ze potten daar op het morgen staan. Mooi bloemen, met de kleuren van de Perzische vlaggen. En toen stonden wij hier in de tuin. En dan komen ze het brechtje over. En prins Bernhard die sjoffelt er wat achteraan met Piepke. Hij zei, dan zijn we alweer. Wat hebben jullie ook een drukte van ons. En morgens naar melken waren de boeddhisten. Vrouw Sinema van Stienjes, mijn zoon Titus, even weerom op de pleets. Haar man wie daar jarenlang bedrijfsleider bij Wassenaar en zijn vrouw. Later gaan ze er zelfs nog wennen. In oonteens weerom. Toch een pleets die het amper verloren is. Het is prachtig om te zien. Jan Wassenaar wie wil worden voor het strevende boer? Ja, nee. Van die tijd wel. Ja, wel. Aan die kant wel. Ja, Jan Wassenaar wel. Zij let er net meer. Ja, toen is het zacht gegaan met mechanisatie en met ontwikkelingen. En daar is zij net in mee gegaan.
Maar ik geloof vast dat hij daar wel in meegegaan weer. Ja, Dat mist me net. Wat badde er met het vee alle dagen? Wat moest er gebeuren? Wesley. En er winnen vaak 3 keer ook in de week winnen dan excursies. Hè? Dat winnen dagen werden uitleuzen voor groepen en... Nou, en dan werden de eerste stutwasken. Ja. Mijn schippen? Ja, en ik kon weer helemaal Brussel en dingen. Je sloeg en alle jaar heen in het strieën. Je sloeg een heel berg mensen op, hè? Ja. Dat was net leeuw. Snel in de morgen waren de koperen boeddhisch klinken waren poetst ervan. Door Jan Wassenaar al leefde. Ja, dan waren natuurlijk snel in de morgen waren de borken. Ja. Dus en de man die snel in de morgen molken, dat weer net voor die en melk en een hoes. Daar moest de boel er eerst van goed voorstellen. Ja. En dan moesten we heel pat in komen te strand vaaien voordat er mensen kwamen. Ja. Ja. Wat een werk. Ja. Daar weer niks afvallen mensen die sloegen hier om. Ja. En ze hingen net verkeerd, ja. Nee, dat haak je niet aan. Nee. Nee, ze Nee, het ze hebben heel het goed. Ja. Ze winnen heel goed van hun meewerkers. Ik nooit vernederend of elk weer in zijn wandel. Net afbekt, niks. Dat is altijd correct. Maar dan moest het wel meneer en mevrouw zeggen. Ja. Nou, je mocht dan nog komen. Nou, maar als dan deze dwarren, die zijn altijd dicht. Die staan nou hier, maar die zijn altijd dicht. Ja, er zit dat beruchte beltje ik nog. Hè? Ja, Dat die weer waren het, niet op een dicht door dat het beltje gaat. Het heilige der heiligen, daar kwam het. Dat, nee. Ja, dat zitten. Als je hierheen dat zie dan ik zit en denk, dit had er ook van alles heen zitten. Ja, die achterverhaal. Ja, jongen, als jonkje dan stier je dan maar hier op een boel naar de channel. Ontzag. Ontzag, Ja. natuurlijk. Net een leeuw, maar het visa. Nou, dit weer het plak van ontvangst. Hè? Belangrijke visites, van lietse visites. Maar als ze daar zitten ze hier in de serre. En dan staat hier een stoel, daar staat mevrouw Wassenaar. En daar zit meneer Wassenaar. En daar mocht mijn man dat zitten. En dan staat er een bank voor de eventuele rest. En dan zit er bij alle lampen een beltje. En dan bellen mevrouw Wassenaar naar de keuken. En dan kwamen ze met de thee en de koffie. En dan lag hier een groot karpet met zulke fraaiers. En dan wie de door haast naar net diepen. Denk aan mijn fraaiers. Want dan moest je of hier rennen op het karpet of daar het naast, maar net over die fraaiers, want dan gaan we niet in de war. Wat wie zei van vrouw eigenlijk? Echt aristocraten, hè? Ja. Maar ter verzezen, Ja, nee, net zoveel verzezen aristocraten. Echt. Nee, wel onderlijn. Nee, ze gingen studeren. Ja. En ik wil artistiek onderlijn, dat kan je Ze wie ik artistiek, ze kon heel prot, ja, in de vakkerij. Ze wisten een prot van, ja, net waaipoetsen. Maar een beetje in deze tijd, soms zijn een beetje onmeeselijk. weet ik niet. Sa is ik en sa is het. Ja. Een beetje potentaat. Zeg. Ja. Nou. Was nou weer vol Zij wie een potentaat, hij net. zachtmoediger. Hij weer, ja. Als hij leven bleef, hier het hele oors gegaan. Volgens mij.
Wie zei heel koninggezind? Ja, maar alle bezoeken die ze hier gaan toch volgens mij via het stamboek, ja? Ja. Via het FRS. Geen persoonlijke bindingen, dat ligt ook net. Maar ze vonden het wel mooi dat de koningin en prins Bernhard komen. Dat vonden ze prachtig, natuurlijk. Dat weer een hele eer. Hè? Maar het was meestal gepaard met een jubileum of een bezoek aan Friesland. Dat ze dan, ja, dan zagen ze iets wat representatief is om zien te laten. En daar kwamen ze vaak hier. Maar dat was nooit hè? Wat een wilde in die tijd. Ja. Onvoorstelbaar hoe die mensen, zulke mensen zal leven. Maar wie het gevoel ik van het is uit Writsk van horen mensen? Ja. Onbereikbaar. Onbereikbaar, ja. In het warm weer gewoon puur. Dat weer onbereikbaar. Maar de mensen leven, ja, natuurlijk, door al die luxe uit Writsk. Ja. En protte reizen en dit en dat. Maar via is net. Ze gooiden het net voort. Ja. En daar waren om het zeg maar even te zeggen, daar waren ik niet voortgegooid. Nee. Dat is zonde. Ze Maar leven er heel, waren wel behang van 80.000 goen in zet. Ja, dat is net zonde. Even. Ja, Tenminste, wat ik van Jert correct. heb. Dit is wat ik van Jert zei. Ja, Ja, ik ja. weet dat natuurlijk al net. Dat, Nee, maar het is wel heel correct altijd. We praten nou hultijd over de 50er en 60er jaren. Friesk vee waar rondom in de wereld exporteert. Het weer beroemd, fameus. Vee dat weer hillig. Keuringen? Nou, zo hier een bolle keuring in Ljouwert. Wat een meesken, wat een bol. Dat is er al hier net meer. Andries Oorzinga is al oer de 90. Hij was letterlijk vastzetter van het Friesk Rundvee-stamboek. En hij vertelt hoe dat beeld uiteindelijk verloren is en waar terug uit dat kwam. Dus met me is een mooiste koe. Ja. Mooi plat buisje. Mooi plat buisje, dat we toen in die tijd, later verhoren dat, maar toen in die tijd moest vlak van boven wezen, vierkant kruis hebben, mooie kop hebben, mooie kromme woorden, helder eigen, brede bek. Waarom het verhoren is, wie dat wij met de productie net meer mooi komen konden. In Noorwegen, nou, de wisten die is hoe een koude eruit ziet, wij deden dat eigenlijk wat negatief wordt. Maar toen zeggen we dat die professor die daar de leiding hier, dat die helemaal gespitst wie op de economische waarde van een koe. En volle minder op het exterieur. Ik herinner me nou dat ik achter die ballen die zij opvakten, dat ik daarachter langs droeg en dat die me omdraaide. En die zeer me zo aan. En zo verschrikkelijke rare hasjes, dat je waren er haast ziek van als Friese vakker. Ik zei, godverdorie, wat heeft dat ding een rare kop. En die bedrijfsleider die daarbij was, die zeerde nou, en die zeerde dat verteerd. Die had nooit naar die kop jongen. Dat interesseerde hem net een spruit. Hij zei, je moet naar het bordje zien dat erachter hangt, dat is een groeicurve. Ik zei, die kop kan dus niks schelen. Ik heb toen in die tijd, in 68, wie het wel in de stamboekvergadering een beetje de kneppel in het honder gegooid. Want het was een soort beoordeelden, een soort versmarging van het nest. Want ik zei, jongens, wij kunnen niet meer mooi komen in de productie als je dat lood mochten je in dat vermidden net zeggen. Ik kreeg maar van iemand applaus. Die hoorden wisten net hoe ze ermee om moesten. En ik heb wat gehoord dat er gewoon wie van die zogenaamde tapvakkers, die me net met dat we ons kreng.
die me net middag zijn. Uiteindelijk heb ik, ja, daar hoor je nog net grutsk op te werden, maar uiteindelijk heb ik toch wel een beetje gelijk gekregen. Er moest wat gebeuren. En dat is net in één keer dat roer omgaat. Daar moet je tijd voor nemen. De emoties die gaan heen. En ja, dat is een heftige situatie. Maar we hebben gelukkig de tijd genomen om dat weer te bedijden. En uiteindelijk is dat al hier op zijn pootjes te lonen komen. Maar het had een hier wat door, voordat je dan goed weer de voeten onder het gat hebt. Dus wie het oer. Een nieuwe boeren staan weer steen gaan. Maar alle jaar hadden ze zo nou en dan toch wat langzamer naar die schitterende dagen van die keuringen. Ozenga kende de grote fokkers van die tijd alle jaar nog bij namen opnemen. Ja, precies ken ik het net aan, ja, maar dat weer Toyn Oostenbrug, de Wasseners, Jan Wassener vooral, de Knol. Ja, ik denk dat ik dan de Knol eerst nemen moeten hier. Sjoerd Brunsma, Nanne van der Burg. Dat waren de boeren die de meeste ballen verkochten en daar ik het meeste succes mee heen. Maar daarnaast weer een hele brede massa. Misschien wel 100 of 200, ik weet het net krijg, ik heb het nooit opgeteld. Maar die mij in die top aanschieten. Helemaal weer. Paken zei vroeger wel eens, want dat weer net zijn stamboek, man. Die vond het wel weer overdreven, dat wij er staan zo'n volle heel te nu doen. Hij zei, ik stel liever bij de keuring onderaan en bij de boekhouding bovenaan. En dat weer wel eens een beetje weer, vonden wij. Boeren zeggen in die tijd heel op bij adel en bij mensen met geld. Dat wie nog een keer zo. Zo ben wij grootgebracht. In die tijd, in de 50 60 jaar, wie het viscafé op zijn hechtepunt. En het symbool daarvan weer de familie Wassenaar. De bekroningen zijn bekendgemaakt. En de voorzitter van het stamboek wenst de eigenaren van de bekroonde stieren geluk met hun succes. De tijd dat een stamheid of mem van een veestapel achter de boerderijen bedobben waar, die weer voorbij. Richtje Wassenaar Boelstra die leven om 1969. De boerenadel verdwoen van Vijverzaten. En het Friese rundvee-stamboek dat skekel oer op vee dat minder mooi wie, maar meer rendement hier. En het enige wat oorbleef van de veeadel is uw mem. Na een week in het paard waarom het zwieren begin van de gemeente Nijevert in 1984 na de werindeling. De strijd tussen Warkum en Koudem. Bedreigingen, chantage, polities die de rietsgekomst net beschermen konden. Het wordt uiteindelijk wel zo'n zien hier. Een hele trieste periode.